Lastige vraag. Fiets of openbaar vervoer? Fiets. Fiets. OV. Fiets. Ik fiets graag. Op vakantie met de auto of het vliegtuig? Ik lief met de auto, want ik vind het vliegtuig eigenlijk niet zo heel fijn. Dat is vaak zo'n kabaal. Vakantie met de auto. Ligt eraan hoe ver weg. Ik wil wel op vakantie met de auto, vind ik eigenlijk wel leuk. Naar Italië of naar Thailand? Italië. Nou, ik kom al jaren in Italië. Italië. Italië eigenlijk. Zou ik toch wel een keer naar Thailand willen. Hoeft niet zo naar Azië of waar dan ook. Moet de vliegbelasting omhoog? Ja, moet omhoog. Voor de portemonnee fijn dat je goedkoop kan gaan vliegen. Ik kan ook met de trein gaan reizen. Ik denk dat ik mezelf dan misschien ook mee in de voet zou schieten. Echt wel iets waar geld gehaald kan worden voor het klimaat. Dat is denk ik dan meer een luxe probleem.